grote zorgen over het toenemende aantal coronabesmettingen in Amsterdam. Bij de burgemeester, maar ook bij de GGD. Het laatste coronacluster dat is vastgesteld is in de zaak achter mij. Een striptent op de Warmoestraat, waar je vanaf vandaag dus ook mondkapjes moet dragen. 10 van de 40 personeelsleden zitten thuis en de zaak is tot na de order gesloten. Corona-karretjes vandaag zelfs in de stad om mensen op de regels te wijzen. Hoog nodig volgens de deskundigen aan de nieuwe Achtergracht. We hebben een toename gezien in het aantal gevallen. We zien dat het vindpercentage, het aantal positieve tests, dat echt drastisch toeneemt. Ook een verdubbeling ten opzichte van vorige week weer. We zien een verdubbeling in het aantal ziekenhuisopnames. Dus ja, wij maken ons wel zorgen. Naast de horeca gaat het mis onder studenten hier op Archiefbeeld. En ook bij feesten en familiebijeenkomsten van Amsterdammers met een migrantenachtergrond in Nieuw-West. Ja, als er iets duidelijk is wat we geleerd hebben de afgelopen maanden, is dat je met dit virus gewoon niet kunt feesten. Maar zorgelijker is eigenlijk wel dat, zoals het nu gaat, de GGD haar werk niet kan doen. Op het moment dat we mensen spreken, dat mensen toch moeite hebben om contacten met ons te delen. Dat ze moeite hebben om echt thuis in isolatie te blijven. We zien mensen die gewoon naar het werk gaan terwijl ze klachten hebben. Zelfs als ze positief getest zijn. Nou, dat zijn echt zorgelijke dingen. En dan is het dus echt dweilen met de kraan open. Ja, is er voor jullie nog wel tegenop te bron- en contactonderzoeken? Ja, we doen onze uiterste best. Maar we hebben daar echt de mensen bij nodig. Dus we hebben de inwoners van Amsterdam daar hard bij nodig. Want anders lukt het niet, zoals het nu gaat. Anders heeft het gewoon geen zin meer op een gegeven moment. Ja.